Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nicole Wieme. Vanavond heb ik een bijzondere gast aan mijn tafel zitten. Welkom Hanke. Vertel, wie is Hanke Karreman? Ja, ik ben Hanke Karreman. Ik ben eigenaar van begrazingsbedrijf De Graaslinies. En dat betekent dat ik een heleboel schapen heb die in worden gezet voor begrazingsbeheer op verschillende projecten. Hanke, schaapherder, of hoedster moet ik zeggen, dat is een heel bijzonder beroep. Dit is iets wat je hier helemaal niet in de streek hoort. Het is eigenlijk, als ik denk, een beroep wat dus eigenlijk bij mannen hoort. Maar dat kan ik natuurlijk helemaal mis hebben. Vertel eens, hoe ben je daar nou eigenlijk bijgekomen? Nou, ik heb gelukkig ook wel heel veel vrouwelijke collega's, dat wel. Ik ben ooit eens een dagje mee geweest met de schaapskudde die oorspronkelijk in deze streek zat. En het hele plaatje eigenlijk van het landschapsbeheer, het terreinbeheer en die schaapskudde en het werken met honden. Het hele plaatje sprak me wel aan. En dat heeft eigenlijk een aantal jaar een beetje gesudderd en is altijd wel blijven hangen. En uiteindelijk heb ik in 2010 besloten om schapen te kopen. En daar eerst zelf mee te proberen van kan ik die dieren in leven houden, hoe werkt dat allemaal? Ik heb toen schapen gekocht van de kudde hier. Okay. Dus ik dacht, als die schapen het niet goed doen, ligt het echt aan mij. Die schapen gedijen hier, dan doe ik iets verkeerd. Maar na een jaar leefden ze nog allemaal en ze waren nog allemaal gezond. En toen heb ik besloten om proberen alles uit te breiden en ook ze gaan in te zetten voor begrazing. Oké, en begrazing, hoe moet ik dat dan zien? Ja, ik weet helemaal niks van schapen af. Ik heb wel een dagje bij jou meegelopen. Ik vond het ook heel bijzonder. Dus hoe moet ik dat dan zien? Ja, je kan moeilijk zeggen van tegen een schaap doe eens even dit of doe eens even dat. Daar moet je voor gestudeerd hebben, denk ik. Nee. Je moet voor alles in het leven moet je leren en ook voor dat. Alleen er bestond toen in Nederland nog geen opleiding voor schaapherder. Nu inmiddels wel. Echt? Ja. Maar in ons geval betekent het dat we naar Duitsland zijn gegaan om daar te kijken hoe ze het daar doen. En om daar te leren. Alleen dan in de praktijk moet je dingen natuurlijk vertalen van hoe werkt dat dan hier. En uiteindelijk ook maar gewoon proberen en merken van dit lukt wel of dit lukt niet. Het begrazingsbeheer is wisselend. Het hangt ook af van de begrazingsdoelen en ook, ook van je opdrachtgever. En dat betekent dus ook het ene moment lopen mijn schapen in flexienetten. Dat zijn netten die onder stroom staan en dan worden de schapen echt gewoon bloksgewijs ingezet en meestal dagelijks verzet. Ja. En er zijn ook projecten waar het echt gescheperd is, dus gehoed met de honden erbij. Zonder flexienetten of zonder andere afrastering. En dan zijn de honden eigenlijk het levende hekwerk. Heb je dan nooit een keer dat er een schaap ergens, ze zeggen in de dulf, gaat? Hoe doe je dat dan? Volgens mij haalt de schaap wel eens over de dam, of toch? Of niet? Ja, je vroeg er net ook over het beheer zelf. De schapenrassen die wij gebruiken zijn wel typische rassen die ingezet worden voor dat doel. Dat zijn schapen die niet heel bevleesd zijn. Dat betekent ook dat ze een stukje leniger zijn. En ze hebben iets meer ondernemingsdrang, zo gezegd. Ze weten ook wel waar de lekkere planten staan. Dus als die lekkere planten bij de buurman staan, hebben ze dat heel gauw door. En ze springen dus ook zo over slootjes en ze gaan er ook door als het moet. Echt? En dan heb je dus die honden nodig die op tijd op de goede plek zijn om te zeggen van hé, dames, aan die kant mag je eten, laat ik je met rust. Aan de andere kant is het terrein van iemand anders en dan krijg je met mij te doen. Dat betekent ook dat die schapen en die honden... De schapen moeten de honden vertrouwen, maar ze moeten er ook wel respect voor hebben. Maar ze moeten ook weten van oké, als ik aan mijn kant van die grens sta waar die hond oploopt, heb ik de rust om te eten. Dan loopt hij tot met zijn neus tot op de grens, bij wijze van spreken. Maar daarbuiten is de hond de baas en dan mag hij ook optreden als die schapen erover gaan. Hoe wordt zo'n hond opgeleid? Want dan denk ik van daar gaat natuurlijk ook best wel heel wat voor af. Die zijn volgens mij net als een jonge herder. Die worden vanaf kinds af aan opgeleid tot politiehond. Is dat dan met zo'n schapenhond of hoe je dat ook noemt? Gaat dat ook zo in zijn werk? Ja, het instinct zit erin of zit er niet in. Okay. Maar in mijn geval, ik werk met Hollandse herders. Mijn collega wel met border collies overigens. Doen het ook prima bij onze schapen. Dat werkt allemaal. Maar die Hollandse herders, het instinct zit erin eigenlijk om te pendelen. Om over die grens te lopen. Alleen, er zit ook werkwil in. We verwachten ook een bepaalde zelfstandigheid van die honden. Dat als wij iets niet zien, dat die hond wel optreedt. Dat als die hond al ziet van er gaan de schapen de verkeerde kant op, dat hij het zelf doet. Dus je hebt altijd een bepaalde... zelfstandigheid, maar ze moeten ook gehoorzaam zijn. En die balans is wel soms moeilijk te zoeken. Het is ook de ene dag een beetje meer de ene kant en de andere dag meer de andere. En dat opleiden, je maakt eigenlijk gebruik van hun instinct. En je moet alleen gaan aangeven waar de grens is. Wanneer je wil dat hij optreedt of wanneer hij het rustiger moet doen of wanneer hij een grens verder moet pakken.
Dat soort dingen, je moet het een beetje fine-tunen, zeg maar. En eigenlijk, in de meeste gevallen is het meer dat je de hond een beetje moet remmen dan dat je hem aan moet sporen. Ze zijn vrij actief. Ja. En hoe doe je dan, hoe lang gaat zo'n hondje mee? Hoe lang kan zo'n hond zeg maar bij jou mee in de kudde? Zit daar een bepaalde leeftijdsgrens op? Of, eigenlijk zolang het lijf en het kopje het aankunnen. Ja? En hangt er ook nog vanaf welke andere honden je hebt. Ik heb heel lang 2 oudere honden gehad. De ene kon nog goed lopen en de andere had nog heel veel overmacht over de schapen. En als ik die 2 samen inzette, konden ze heel de kudde nog aan eigenlijk. Oké, en hoeveel honden heb je met zo'n kudde dan? Per keer lopen er meestal 1 of 2 tegelijk. Okay. Maar je hebt er natuurlijk wel een paar nodig om ook te kunnen afwisselen. Of er kan er ook zijn pootjes kapot lopen. Of, de oude worden ouder. De nieuwe moet je weer op gaan leiden. Dus ik heb er nu op dit moment 4 en er komt er binnenkort weer een 5e bij. Serieus? Oké. Ja. En die leid jij zelf op? Of wordt die opgeleid in Duitsland? Of, Nee, zelf. Eigenlijk opgeleide honden kopen is al... Ja, kan al bijna niet. En dan nog... je moet het eigenlijk gewoon zelf doen. Je moet elkaar kennen, die hond moet jou kennen, jij moet die hond kennen. Jouw gedragingen, jouw... Ja, en die honden moeten heel erg leren om op jouw lichaamstaal te reageren. Commando's, denk ik. Ja, en eigenlijk nog meer lichaamstaal. Want als je daar staat aan de dijk met 300 schapen in de volle wind... Ja, dan kan je een hele dag lopen roepen, maar dat hou je niet vol. En als je 1 keer opzij kan wijzen, of met het verlengstuk een stok... is het een stuk makkelijker om het op die manier te doen. Nou, ik weet er alles van in de volle wind. Want op de locatie waaiden we bijna weg. Ja. Dus dat valt niet mee. Dus jij gaat door weer en wind. Ja, heel veel mensen denken van, oh, mooi beroep. Is het ook. Ik vind het echt een prachtig beroep, absoluut. Maar dat betekent inderdaad wel dat je ook met 30 graden het op moet zien te lossen. Dus dat betekent tropenrooster 's ochtends vroeg en 's avonds laat. Of ook in het najaar, als het soms de hele dag regent en waait, dat je er ook moet staan. Of met sneeuw. Ook, ja. Ja. Dus, en heb je dan ook bijvoorbeeld een stal van de schaapjes? Ik zie het dan heel romantisch, hè? Zo'n stalletje en dan schaapjes en noem maar op. Heb je zoiets? Of heb je een schuurtje? Of hoe moet ik dat dan zien? Nee, op het moment niet. Wat ik wel heel jammer vind, want ik vind lammertijd... Dat moet ook zeker geen jaar duren, maar ik vind lammertijd echt het leukste wat er is. Ook al worden er... het 100ste lam wat geboren wordt, is nog steeds net zo leuk als de eerste. Het blijft altijd... Ja, een verrassing. Is het gezond? Is het levend? Gaat het allemaal goed? Op het moment heb ik geen stal. Ik heb er ook geen kunnen vinden om te huren op het moment. Dus misschien dan de kijkers iets weten voor altijd welkom. Hanke. Ja. Ik denk dat het heel boeiend is en heel bijzonder dat jij als enigste schapenhoedster hier in Zeeland, of hoe moet ik dat zien? Toch? Nee. Oh. Wel in Zeeuws-Vlaanderen. Daar zijn we het enige... Wel in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, voor zover ik weet toch. Ja? En heb je, even kijken, je had het ook mij verteld over bijscholing. Hoe moet ik dan zien? Bijscholing, zit je dan in die boeken te leren? Of ben je dan met collega's onderling? Ja, op zich, leren doe je sowieso elke dag. Ja. Elke dag leer je iets nieuws over die schapen of over die honden of over de samenwerking, over de planten. En ook vaak dingen dat je denkt, oh, heb ik 5 jaar geleden wel eens gezien, maar ik was het alweer vergeten. Die dingen natuurlijk ook, we worden ook ouder. Maar we gaan geregeld inderdaad naar Duitsland of Zwitserland en dan naar de collega's daar. En zowel de oude garde, zogezegd, echt de Duitse schapenherders van 70 plus, die ons soms in... Alles kunnen leren. Daar ben je gewoon echt jaloers op wat voor kennis en ervaring die mensen hebben. En dan met de jongere garde onderling ook ervaring uitwisselen van, oh, ik loop daar tegenaan, wat doe jij dan? Of ook andersom. En zo helpen we elkaar verder. En je hebt uiteindelijk supermooie internationale contacten ook daardoor. Okay. Terwijl het lijkt alsof die herder geïsoleerd... Ja, het lijkt me ook een eenzaam bestaan. Niet. Ja, voor mij, als ik dan denk, je bent de hele dag alleen op pad met je schapen. Ik zou ik ben een kwebbelaar. Dus ik zou echt iets hebben van, goh, ik wil eens eventjes wat zeggen. Maar zo'n schaap zegt niks terug. Ik denk wel, hoe ik het ervaren heb, om een dagje met jou mee te lopen, zag ik wel dat die schapen naar je toe kwamen, nieuwsgierig waren. Of een beetje met mijn achterkant. Zulke dingen, klopt dat? Ja, we hebben hele gezellige schapen. Ook schapen die nooit bij je komen, maar schapen die gewoon zelf het contact zoeken. En dat maakt het ook zo gezellig, vind ik. Het is zeker geen eenzaam beroep. Eigenlijk juist, het is meer een beetje ontstressend ook. Als je daar staat, die beesten moeten eten, je moet gewoon rustig doen. Okay. En ik heb best wel gauw de neiging om te denken, oh, ik moet nog dit, ik moet nog dat, ik moet nog van alles.
maar nu moet ik stilstaan. Ik zou dus niet de aangewezen persoon zijn om een kudde te leiden. Dat weet ik nu al, want dat ben ik natuurlijk nooit. Hè? Nou, dat is het grappige. Dat zie je ook bij die schapen. Als er dus wel toeristen voorbij komen, de mensen die rustig wandelen, heel die kudde gaat erachteraan. Echt? Iemand die rustig beweegt, oh, die volgen ze. Kan een schaap ook wel eens agressief zijn? Ja. Vertel. Sowieso rammen, uiteraard. Ik heb in de kudde ook een heleboel gecastreerde rammen lopen. Dan hoeven ze niet naar de slacht, kunnen ze gezellig bij de kudde blijven en kunnen ze mee eten. Maar ook daarvan heb je er een aantal die toch na een jaar of 2 wel rammentrekjes begonnen te ontwikkelen. Als dat betekent dat ze ook echt de honden of zelfs mensen aan gaan vallen, dan mogen ze niet blijven. Dan hebben ze een kans gehad, maar dan is het enkeltje. En heel soms doen de ooien ook wel eens agressief, ook naar de honden toe. Maar ja, meestal krijg je dat ook wel weer opgelost, gelukkig. Hoe krijg je dat dan opgelost dan? Het lijkt me best wel, ik kan moeilijk zijn, braaf zijn, hè? Ja, in principe willen we niet dat de honden bijten. We willen eigenlijk dat ze corrigeren op een manier die niet beschadigt. Maar je kan je hond daar ook gewoon wel in helpen. Dat op het moment dat je ziet dat er een discussie is tussen een hond en een ooi, en dat je ziet van mijn hond heeft er moeite mee, het is op de grens van die kan niet meer anders dan hem bijten. Ja, loop ik er ook naartoe en dan krijgt schaap ook een tik van mijn stok op zijn kop bijvoorbeeld. En het kan ook helpen door een andere hond erbij in te zetten, dat ze even met z'n tweeën zijn. En dan is er zoveel beweging van die honden dat het schaap ook denkt van ach, laat maar, ik geef het op. Het is ook wel een bepaalde periode eigenlijk. Meestal in het najaar gaan die schapen onderling ook hun rangorde weer herstellen. Toch? Is het daar ook ja, elk jaar opnieuw. Ja. En dan zie je ook wel dat ze naar de honden soms ook wel wat meer beginnen uit te testen. Maar eigenlijk in het voorjaar, zeker als ze weer geschoren zijn, dan voelen ze zich toch ook een beetje kaal, denk ik. En een beetje kwetsbaarder, zo gezegd. Dan is het eigenlijk weer voorbij en dan, ja. Nu heb ik een heel andere vraag. Ik heb ooit gehoord van iemand, de wol van een schaap. Als iemand een likdoren hebt en je doet daar wol tussen, dan is die likdoren weg. Weet je daar iets van te vertellen? Ik heb het nog nooit geprobeerd, maar het schijnt inderdaad wel te helpen. Daar zit een stofje in. Ja. Dus misschien is dat een leuke tip voor de kijkers thuis. Ja. Er zit een stofje in waardoor je geen likdorens... Ja, sowieso bij... ze noemen het niet voor niks wandelwol in dat geval. Wandelwol, ja, wandelwol. Ja. Dus. Ja, en op zich, ja, wol is voor veel dingen fijn. Ook als onderlegger voor in je bed bijvoorbeeld, voor je rug of je bekken of alle gewrichten. Ja, het isoleert. Het wordt niet warm, het wordt niet koud. Het is een perfect spulletje. Okay. Wat doe je dan met die wol? Verkoop je dat? Of wordt dat opgehaald door een bedrijf? Mijn moeder steekt er heel veel tijd in om tijdens het scheren de goede spin en goede viltvachten eruit te halen. Die probeert ze dan particulier te verkopen. Die zet ze allemaal op de... Is dat draad? Het spinnen is echt een draad maken op een spinnenwiel. Ja. Dat is stap 1, want er volgen nog een heleboel stappen. Ja. En je kan ook vilten met wol, dat je het eigenlijk in elkaar wrijft. Maar als je een goede vacht hebt die aan 1 stuk van het schaap afkomt en dat ook die een beetje aan elkaar blijft hangen, zo gezegd, dan kan je hem aan de achterkant er ook wol op leggen en dan kan je hem helemaal dicht filten en dat hij er eigenlijk uitkomt. Wrijven dan? Ja, maar daar ben je wel een dagje aan bezig. Zo, maar dan komt hij er eigenlijk vilt uit zoals een huid, zeg maar, zodat je een schapenhuid koopt. Oké. Ja. Oh, dat is helemaal nieuw. Dat is eigenlijk, dat herkende ik niet. Ik denk, het spinnen weet ik wel. Net als vroeger assenpoester, aan het spinnenwiel, toch? Ja. Maar het vilt maken, dat je dat op zo'n manier doet. Ja. En daar maken ze natuurlijk ook kleding van, toch? Hoeden, maar ook gewoon bijvoorbeeld decoratie voor aan de muur. Je kan er van alles van maken. Ja? En je kan het verven, je kan het natuurlijk laten, je kan het doen wat je wil. Ja, op natuurlijke basis, zeg maar, bij krootjes. Dat heb ik ooit... ik heb goed opgelet op school. Ja. Dus, maar goed, ik vind het wel heel bijzonder hoe jij dat vertelt. Want jij vertelt dat die schapen op een speciale manier worden geschoren, toch? Dat het in 1 vacht eraf gaat. Maar ja, ik zou gewoon zo, net als de kapper of barbier van die doen of knippen. Maar dat werkt niet zo. Waarom? Oorspronkelijk was de wol veel waard. Dat is al lang helaas niet meer zo, maar oorspronkelijk wel. En dan is die het meeste waard als je hem er in 1 mooi stuk vanaf krijgt. Okay. En het is ook het makkelijkste dan sorteren op de zijwol of van de pootjes. Dat soort stukjes die kan je er dan makkelijk uithalen en het goede stuk blijft dan over. Oké. Hanke, ik stel voor om eens te kijken op jouw locatie wat wij hebben gezien. Daar kunnen de kijkers ook weer zien wat we die dag hebben gedaan. Hoe vind je dat? Prima. Zullen we even gaan kijken naar jouw... Ja, dat gaan we doen.
De kudde wordt ingezet voor eigenlijk natuurlijke beheer van terreinen. En in ons geval betekent dat dat we begrazen voor gemeente Sluis. Een stukje van de stadswallen van Sluis zelf en Dorpsbos in Hoofdplaat. We doen stukken voor het Zeeuws landschap en dan is het echt veel ecologischer beheer. En voor het waterschap om de zeedijken te onderhouden, maar ook te versterken. Ik wilde geen schapen om maar schapen te hebben en ook geen werkhonden om werkhonden te hebben. Ik vind het geheel vind ik mooi. Dat je landschapsbeheer kan doen met schapen en honden. En dat in harmonie, zeg maar. Het hele plaatje samen en daarmee kan bijdragen aan een stukje duurzaam landschapsbeheer eigenlijk ook. Hoe laat begin je als schaapherder? Ja, dat wisselt vaak zodra het licht is, maar dat wisselt heel erg. Hangt heel erg vanaf hoeveel werk er is. En ook of we aan het hoeden zijn, echt met de honden aan het werk zijn. Of dat de schapen in de flexienetten staan, want dan is het ongeveer een halve dag werk. Wat bedoel je met flexienet? Flexienetten zijn stroomnetten. En er zijn echt wel terreinen waar we met de honden gewoon niet veilig kunnen werken omdat het er te druk is of te veel verkeer of gewoon te gevaarlijk is. Of dat er geen budget is om het met de honden te doen. En dan staan ze in de flexienetten en dan staan ze eigenlijk iedere keer in vakken die we steeds verplaatsen. En dan doen ze zo een onderhoud. Hanke, vertel aan de kijkers, wat is jouw droom naar de toekomst toe? Het begrazingsbeheer zoals we het nu doen, zeker vasthouden en waar mogelijk nog verbeteren en uitbreiden. En daarnaast zou ik heel graag een stal erbij hebben, want ik vind lammertijd nog altijd het mooiste wat er bestaat. En in zo'n stal kan je ook de mensen uit de streek uitnodigen voor lammetjesdagen of themamiddagen, wolverwerking, dat soort dingen. En meteen een herdersmuseum erbij als we dan toch bezig zijn. Dat is een heel mooi stukje. En wat is jouw slotzin, Hanke? Want die vond ik zo mooi. Als de herder een schaap is het knudden met de kudde. Nou, ik moet eerlijk zeggen, het is heel bijzonder hoe ik deze dag heb beleefd. En ik hoop dat de kijkers ook heel veel kijkplezier hebben aan het filmpje. En de aandacht waar jij aan mij hebt geschonken om al mijn vragen die ik nu op jou heb afgevuurd toch te beantwoorden. Want het is echt een nieuwe wereld waar jij, voor mij dan, waar je in zit. En ik wist niet dat het zo bijzonder was. Want je hebt ook, het is niet alleen als schapenhoedster, maar je hebt ook dierengeneeskunde gestudeerd. Ik neem aan dat jij heel veel moet terugkoppelen. Als er iets is met schapen, als ze ziek zijn met een dierenarts, of hoe los jij dat dan op? Diergeneeskunde heb ik niet afgemaakt overigens, maar ik heb er wel veel van geleerd, ook van het werk in de praktijk toen. Daarna heb ik de landbouwschool nog gedaan. Maar het stukje gezondheid heeft me wel altijd een beetje extra geïnteresseerd, zeg maar. En ook door de jaren heen, je moet gewoon altijd goed kijken naar je schapen. En dat begint eigenlijk al als je aankomt rijden met wat zie je als je aankomt. Staan ze bij elkaar, ligt er eentje apart. Klopt het beeld wat je ziet? En als je dan een ziek schaap hebt, is het ook de bedoeling dat je wel zo snel mogelijk herkent wat er mis is. Een heleboel dingen kan je gelukkig zelf oplossen. In sommige gevallen heb ik ook gewoon de dierenarts nodig, simpel zat. Maar door de jaren heen leer je wel dingen snel herkennen, gelukkig. Oké. Hoe ziet jouw jaarplanning eruit als schapenhoedster? Want dat is niet zo eenvoudig. Een jaarplanning als schapenhoedster, jij zal je contacten hebben met de schaaplinies, of hoe heet dat? Landsbeheer? Ja, het is elk jaar een beetje wisselend, want we zijn altijd afhankelijk van het weer en de grasgroei. En dat is nou net iets wat je niet kan plannen. Als ik een stal kan huren voor lammetjes, dan heb ik ze het liefst in ongeveer januari aan het lammen. Dat betekent dat die lammetjes ook in het voorjaar groot genoeg zijn om mee naar buiten te kunnen. Dat ze eigenlijk gewoon meteen met die moeders mee de begrazing in kunnen en alles de stal uit zodra het kan. En de begrazing begint meestal maart, april, als er voldoende gras staat. Dan beginnen de begrazingscontracten echt voor de opdrachtgevers. En als we geluk hebben, lopen ze door tot eind december. En anders gaan we het graszaad al op van de boeren. Is dit een beroep waar je goed jouw centjes mee kan verdienen? Valt niet mee. Nee. Rijk word je er sowieso niet van. Hoeft ook niet, want het is op zich echt een prachtig beroep. Maar je moet voldoende begrazingscontracten hebben om daarvan te kunnen leven. En dat is soms lastig. Ik moet zeggen, in deze streek heb ik niet klagen. Andere streken is veel meer concurrentiegevoelig. En dan is het gewoon een stuk moeilijker om overeind te blijven. In dit geval heb ik wel redelijk zekere opdrachtgevers. Dat geeft dan ook een beetje, voor de gemoedstoestand een beetje rust. Maar eigenlijk weet je nooit van, heb ik volgend jaar die opdrachten wel? Ja. En daar moet je ook op in kunnen spelen. Je kan niet zeggen van, ik heb nu een opdracht minder, ik verkoop de helft van mijn schapen. En over een paar maanden heb je er weer 200 nodig. Ze zijn niet in een dag opgevoed, want die schapen moeten ook opgevoed worden om
in het begrazingsbeheer mee te gaan en te werken met die honden. Dus wat dat betreft is het geen simpel vak, zeg maar. Nee, dat denk ik ook niet. Nou, Hanke, ik wil jou hartstikke bedanken dat je bij mij aan tafel zat en dat je alles verteld hebt over wat jouw beroep en je passie voor je vak inhoudt. Ik wil de kijkers heel veel kijkplezier wensen en een fijne avond. En tot de volgende keer.